De Sindusgroep uit Terneuzen is onlangs Zeeuwse werkgever van het jaar 2026 geworden. Ja, we zijn enorm trots op deze titel. We hebben hier jaren naartoe gewerkt en het feit dat je kan uitdragen dat je de beste werkgever van Zeeland bent. Ja, dat staat toch super mooi op alle socials, op alle kanalen, maar ook gewoon over alle medewerkers heen. De laatste 4 jaar is hier hard aan gewerkt. Onze droom die is in 2022 ontstaan. En die was groot. Dat was namelijk om de beste technische werkgever van Zeeland te worden. We hebben daar allerlei activiteiten of paraplu's aan opgetuigd die we invulling moesten geven. En dat noemen we eigenlijk de HR-pijlers. Nou ja, samen met heel het MT en alle leidinggevenden en alle medewerkers hebben we daar invulling aan gegeven. Dus alle activiteiten bij elkaar zorgen er dan toch wel voor dat je dat ene doel kan bereiken. En dat is ons gelukt. Een van die pijlers is eerste keuze werkgever. Aniek noemt een paar voorbeelden. Veel meer social media, goede vacatureteksten. We hebben bijvoorbeeld een recruiter aangenomen die echt actief gaat werven. We doen veel meer met interviews of met input die we krijgen vanuit de medewerkers. Met name om de behoeften te peilen. Ook niet alleen om zodat mensen van buitenaf bij ons willen komen werken. Maar met name ook dat de mensen die nu bij Sindus werken ook willen blijven werken. Dus dat we ook voor hun de eerste keuzewerkgever blijven. Is er nog iets te verbeteren? Ja, we zijn er nog lang niet en die droom die blijft ook gewoon onze droom. We willen nu ook wel die technische beste werkgever blijven. We verlaten het kantoor en lopen mee met Renaldo Woytaal naar de magazijnafdeling. Ik heb bij andere bedrijven gewerkt en dan was het toch minder, want die kijken dus ook echt naar de persoon zelf, naar je ontwikkeling ook. Zoals met de Work-Life Review. Ik had daar aangegeven dat ik graag iets meer technisch werk wilde, zoals de lucht en de pneumatica. Nou, een paar maanden terug mocht ik daar gelijk bij springen, dus ze kijken echt en ze luisteren echt naar je. Brian Visser werkt al 17 jaar voor de Sindusgroep. Hij neemt ons mee naar zijn eerste werkplek in de metaalwerkplaats. Wat is er zo fijn werken hier? Wat ik het fijnste vind in het bedrijf hier is, je hebt echt het familiegevoel. Je hebt niet het gevoel van je bent een van de zoveel nummertjes in het grote bedrijf. Iedereen kent elkaar, de grote directeur van ons die kent bijna iedereen bij zijn voornaam. Als je hem tegenkomt is het, hey Brian, hoe is het en hoe gaat het? En, ik had hem altijd een praatje met hem maken en ja, dat spreekt mij gewoon het meest aan. Samen met z'n allen, samen meer voor elkaar. Je hebt ook iedereen nodig. Alleen kan je het zeker niet doen. Maar ja, je wordt ook overal geholpen en je wordt overal gesteund. Je hebt onwijs veel mogelijkheden om hier door te groeien. Is het dan niet binnen Verdus waar ik zelf zit, maar we hebben ook nog een afdeling Sindus, we hebben Arme Plastics, de kunststofafdeling. Er zijn zoveel mogelijkheden hier eigenlijk. Als je hier begint, haal je eigenlijk je pensioen al. Brian is erg trots op de prijs die het bedrijf heeft gekregen. Ja, ik vind dat eigenlijk dat is de kers op de taart voor ons. We weten eigenlijk allemaal wel dat wij een super werkgever hebben. En ik ben er hartstikke trots op om voor de beste werkgever gewoon te werken. En ik weet dat het ook al zo is. Maar nu heb je wel gewoon officieel echt bevestiging dat je weet van iedereen ziet het van. Kijk, Sindus is wel de beste werkgever. Ja. Ik ben ontzettend trots om daarvoor te werken voor Sindus.